Hallo. Poort Music, goedemorgen. Nou, het is begonnen in Harlingen. Ergens in 1924. Daar is meneer Poort zijn winkel begonnen met muziekinstrumenten. En in 1938 is hij hier naartoe gegaan, naar Leeuwarden. En hier was het pand op de Voorstreek nummer 6 te koop. En dat heeft hij gekocht. En hoe ben je er uiteindelijk in rollen? Onze ouders. Ja. Mijn ouders hebben in 1967 hebben ze de winkel gekocht van meneer Poort. En in 1996 is mijn vader overleden. Toen werd mijn moeder eigenaresse. En in 2008, januari 2008, hebben wij alles overgenomen. En toen begon de crisis. Ja. Kan ik van je houden, zonder je te trouwen? Nou. We zeggen wel eens, als papa weer binnen zou komen, hè, mijn vader is in 96 overleden. Wat hebben we nou? Ja. Wat is dit? En weer, dat we meer platenspelers verkopen op de hi-fi afdeling dan cd-spelers. Ja. Nee, het komt echt weer terug. En het leuke is, er is nu ook een generatie, de tieners, die maken weer kennis met de muziek die wij vroeger draaiden. Ja, we hebben altijd boven gewoond. Ja. Maar ja, ik was een jaar of 5, had ik mijn eerste pick-upje. Gewoon zo'n plastic ding met zo'n koffergrammofoontje waarvan de deksel meteen de luidspreker was. En ik kreeg van de vertegenwoordigers de afgekeurde singeltjes. Fleetwood Mac waar een stukje uit was. Ja. Dat soort dingen. Ja. Dat is, en ook laten werken voor je Walkman. Ja, werken voor je plaatjes. Ik moest de hele week afwassen. Dan mocht ik aan het eind van de week een gratis singeltje uitzoeken. Wij gaan bijna nooit met tegenzin naar het werk. Nee. Dat is ook al heel wat. Het is je hobby. Het is ons alles. Het is echt, natuurlijk zijn er wel eens wat dingetjes. Maar nee, over het algemeen, we mogen het werk nog zo graag doen. We werken 60 uur per week, dat wel. En soms dan denk ik wel, het is hard doe ik werken. het nog voor? Ja. Maar de meeste ondernemers hebben, kleine ondernemers hebben dat momenteel. Die moeten heel hard werken voor weinig geld. Maar ik heb er nog steeds plezier in. En zolang dat er is, ja, dan kun je doorgaan. So I say thank you for the music, for giving it to me. Wat is je blauw? Nogal wel blauw, hè? Dat vind ik zelf ook wel, maar ik vind het wel mooi. Hoe is dit zakom? Ja, van mijn vorige werkgeefster heb ik eens 1 keer, wou ze weggooien, een dingetje gekregen, blauw glas. En die vond ik heel mooi. Nou, toen ben ik ermee verder gegaan. En hoeveel heb je nou? Nou, ik heb geprobeerd om een beetje te tellen. Maar dat zijn nou wel 670. Dus dat is aardig uit de klauwen rond. Ja, kan je wel zeggen. En waar haal je dit allemaal bij? Rommelmarkten, inbrengwinkels. Dan is het ook niet zo duur om te kopen. Dus dit is allemaal tweedehands glas? Dit is tweedehands glas. Ja. Dat eerste glas, weet je waar dat stiet? Nee, dat weet ik niet meer. Hoe zag het eruit? Blauw. Blauw. Maar je hebt geen idee wat het stiet? Nee, nee. Dit is het? Jo, ben een gek van blauw glas? Ja. Of heb je nog meer? Ik heb nog meer. Wat dan? Beren. Wat een boel beren. Heel veel.
Hoeveel steen je wel net? Over de 200. Heb je ze teld? Ja, ik heb ze gisteren zo'n beetje geteld. Dit was mijn eerste beer die ik gekregen heb. Zat in een koffertje, helemaal opgevouwen. En dat weet ik nog precies. En toen dachten jou, Nou, dan gingen we op vakantie en dan zag ik weer een leuk beertje of zo. En dan kocht ik die maar weer. het is echt heel gevaarlijk om jou wat te jan. Ja. Want dan komt er maar hier een verzameling achter wij. En waar komen deze beren al bij? Dat zijn allemaal nieuwe beren. Ik hou niet van rommelmarktbeertjes. En waarom net? Nou, dat weet ik niet. Dat vind ik niet hygiënisch. Nou kan je ze wel wassen tegenwoordig, maar dat vind ik niet mooi. Dus het glas mag oud wezen, maar de Ja. beren moeten nij wezen. Ja. En dan heb je hier zoveel beren. En eerder willen zien die even knuffel. Nee, dat doe ik niet. Ze staan gewoon voor de sier. De dikste beer, hè, die knuffel ik altijd. Dat is jouw man. Dat is mijn man, ja.